In de Super XL. Veel voor de vrouw en een del voor de kel. Maar bij ons hoeft het trouwens helemaal niet lang te wachten als je wilt betalen, hoor. Kijk, want als er een race staat, dan roept die niet altijd gelijk. Kassa, miep. Kassa, miep. En dan vat ik gelijk mijn kassa laai en dan kijk ik en dan staan er een hele hoop kels naar mee te kijken. En dan denk ik, waar ga ik in? Naar kassa 1 of naar kassa 6? En dan doe ik net of ik naar kassa 1 gooi. En dan op het laatste moment gooi ik gauw de kassa 6. Lachen, mam. Wie stelt met als de landen al die met de neus eraan? Dat zien wij. Wie wil er niks van missen en wie gunt er tegenaan? Dat zien wij. Wij dansen en wij chansen en wij boemelen zo geer. Wij weten wel van wanten en wij kunnen dan als een speer. Wie het dan als een leven het grootste leven? Dat zien wij. Komt door de winkel, het chef die was gekocht. De kassen zeggen het gebeurt. Dit is de pijsstijgroep. Dit is de pijsstijgroep. Dit is de pijsstijgroep. Dan heb ik iets nieuws in bloed. Ik heb het wel. Yeah! En Luis hazen, dit was weer al te gek. We kregen even de kriebels van respect.